103 jaar geleden dat de oorlog gestopt is. We herdenken hier de overleden, de gesneuvelde soldaten en de overleden uitstrijders. Er zal een morgen komen, zonder oorlog en haat. Want dat is toch niet het enige waar de wereld uit bestaat. Er zal een morgen komen, zonder oorlog en verdriet. Het moet anders, waarom ziet niemand dat niet? Er zal een morgen komen, een morgen zoals nooit eerder is geweest. Want naar die morgen verlangt iedereen het meest. Namen die niet meer bestaan, hebben ons een hart gegeven. Zijn voor ons doodgegaan, omdat wij vrij zouden leven. Nooit meer weer dat dwaze grijpen naar geweld om eer en macht. Laat ons kinderen groeien tot lichtbakens in de nacht. Nooit meer oorlog in vele talen, omdat mensen mensen zijn. Laat het strijden voor verhalen, laat vrede geen wens meer zijn. Vrede is het als een kind zich echt niets meer bij het woord vijand kan voorstellen. Vrede is het als een kind zich echt niets meer bij het woord vijand kan voorstellen. Kom ik maar een wens doen, dat alles even anders was. Geen oorlog, groei en armoede. Dat iedereen gelijk was. Kom het maar zo makkelijk, met één knip in de hand, alles op de wereld veranderen van land tot land. Jammer genoeg kan dat niet. We kunnen er wel het beste van maken. Proberen vrede te leven en geen oorlog meer te maken. Soldaten kosten geld, wapens kosten geld, oorlogen kosten geld, vrede is onbetaalbaar. Vrede begint niet met grote woorden of grote daden. Vrede begint met jezelf. De vraag te stellen, wanneer begint vrede? En dan die vraag aan een ander stellen. Eerbiedige stilte. Dappere held, gestorven voor onze vrede. Onschuldig kind, vermoord ondanks de smeekbeden. Nooit zullen we jullie vergeten en nooit zal ik echt weten hoe het was in die tijd, vol bange onzekerheid. Ik kan alleen dankbaar zijn voor mijn vrijheid en die goed benutten in deze vredestijd. Door Gods liefde te laten zien, zo groot een onvoorwaardelijke liefde, sterker dan de dood. Uit respect voor jou word ik nu eerst stil. Jouw leven was niet zinloos. Het maakt zelfs nu nog een verschil.
naar de Vlaamse leeuw en sluit de ceremonie af met het Belgisch volkslied. Strijdersverenigingen willen wij u allemaal danken voor uw aanwezigheid. U moet nog niet weglopen, want het gemeentebestuur heeft nog een kleine attentie voor de aanwezige kinderen. Al de kinderen die hier rond staan, mogen naar hier komen. En de schieren zullen de mat zal ook aankomen. Dank u wel. Ja. Zit er iemand? Ja. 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 Ja.